Goeie en welkom bij het muzikale Dwarsplein van Friesland. Je hoort mij reggae van Change the Mood, Spoken Word van Merel en Paulus en Shaky Sam. Was about Alibaba with the 40 thieves. John, the piper's son, he was there with me. Out through the valley with the princess by my side. The Duke and the Duchess went to greet me with a smile. Alice was there in Wonderland, staring far away. The three blind mice was there with was about Alibaba with the 40 thieves. John, the piper's son, he was there with me. Out through the valley with the princess by my side. I did the reggae with the princess. Do my best. Everybody, when you're not feeling good, come along with us. We gonna change the mood. Feeling down, take a chance. This music gonna make you dance, yeah. Everybody come along and feel the vibes. Oh, yeah. My dream last night was about Alibaba with the 40 thieves. John, the piper's son, he was there with me. I rode through a valley with the princess by my side. I did the reggae with the princess, my bride. My dream last night was about Alibaba. Onvervalste reggae-muziek aan het begin van deze nieuwe aflevering van Noordwien. Leuk dat je erbij bent. Ja, ik mij er wel hoor, hè. Wij zien Alvenbissen. Fantastische band. Uit alle hoeken van Nederland overigens. Uit het zuiden, Amsterdam. Zit een Frensje ter muzikant bij. De praten we straks even een piep van mij. En ze krijgen nog meer de kans om in ieder geval wat reggae-klanken in deze studio te spelen. Goed, van Change the Wood geven wij heel wat oors. Ja, je kunt het kleinkunst nemen. Je kunt het ook wel wat jazzy-achtige muziek nemen. Het is al je krijgt net, maar het is wel spoken word van Merel. En de muziek van Paulus.
En de voorstelling heet Iets over. Alles verandert. Je haar is een andere kleur en je bent gegroeid. De trap zit op een andere plek en je slaapt nu boven. Je broer en zussen wonen al niet eens meer thuis. Hij woont ergens anders en mama binnenkort ook. Inmiddels heb jij ook je eigen plekje. We laten het thuis achter. Het is mooi geweest zo. Alles verandert. Ik kook nu zelf mijn avondeten. En zorg dat ik genoeg vitamines binnenkrijg. Ik moet mezelf omhoog houden en daar ook blijven. De angsten smelten als sneeuw voor de zon. Terwijl nieuwe zich alvast weer langzaam vastvriezen. Er zit een gevoel in mijn lichaam die ik nog nooit eerder heb gevoeld. Ik heb een verantwoordelijkheid voor iemand die ik opnieuw moet leren kennen. Ik wist wat ik wilde. Alleen verandering maakt het weten lastig. Alles verandert. Ik lach weer hetzelfde. En ik knuffel nog steeds graag met mijn benen. Ik maak mezelf zo klein mogelijk. Niemand mag mij zien. Grote groepen zijn spannend. En nieuwe mensen soms ook. Ik slaap nog steeds met mijn couscous. En als ik angstig ben, leg ik die tegen mijn gezicht. Dit meisje zit nog steeds in mij. Meer dan ik eerst dacht. En dat vind ik niet zo erg. Minder dan ik had verwacht. Alles verandert. Alles verandert. Alles verandert. Azes praten van Piepvol over een nieuwe vaststelling van eigenlijk een duo, maar er zitten wat muzikanten bij. En het heet Iets over spoken word met muziek. Mooie combinatie in ieder geval. Maar goed, dat verhaal kan je hem Azes
Nou is een oorverhaal. Maite Veenstra. Ze speelt op dit stuit oeral. Op alle festivals in Friesland. Ze maakt het fantastische Friestalige popmuziek. Echt van deze tijd. Ze is hip, ze is happening. En ik trof haar bij de Tjerke. Ergens bij een Lieds dwarpje hier in Friesland. En we praten over de EP, de tour en over Maite zelf. Waarom in de trein naar huis? Stier voor die doorbeefje, doos stuurde mij eruit. De trein reed door het juster, ik schoot me zelfs in het ruit. Razend vaardien door de longen uit mijn buik. Onder de bruggen droog naar. Ik haal al die trennen even. Ik heb al... Mijn stem alleen niet, ja. Doe het allemaal even. Ik zei, ik ben helemaal zonder die. Je stond dan net op de plek als ik zei. Zoals ik zei, ik ben helemaal zonder die. Nou, we hebben correct onze eerste 12 versjes eer. Een goed Frieske zeggen, uitgebracht. En die hebben we niet gekregen met de EP die we nou haast uitbrengen. Maar dus dat weer een groot moment. Of nou ja, dat is gewoon voor het eerst dat ze iets uitbrengen. Dus nieuwe ervaringen, hoe werkt dat nou is. Mensen hebben daar reacties op. Dus dat weer echt heel erg leuk. Een hele mooie ervaring. En ik mooi om te zien dat als je zo volle werk in een track steekt, dat dan mensen dat echt luisteren. Dat is echt superleuk. Simmer op een markt, mijn eigen dicht. Ik liet me vallen in het water, hollen in de war. Nou, ik heb echt een heel fijn team. Maar mensen die al hier mijn ideeën omarmen en daarin mooi willen, dat is echt super vet. Hoe bist je naar het team gekomen? Hoe had je geersteld? De per ongeluk gaan of toch wel bewust zocht en keersen of zo? Ja, nee, het is eigenlijk... Ik weer dus de eerste keer onder het optreden maar alleen nog een drummer, Nick de Vries. En toen per tafel zit onze gitarist in het publiek, onze no-gitarist. En die zei, hij hem nog iemand nodig. En die had weer een Bram erbij hellen. En voor de bezetting we spelen een release show, 16 april in de Neushoorn. Dan brengen we de Tjerk toe plaat echt uit, zoals nummers. En dan spelen we ook nog met Sint, Esker van der Werken. En zijn broer, Raven van der Werken, op piano. En we spelen met Jochem Knoef op drums. Ik weet net of ik me zelfs verlies of verzin. Lukt dat altijd om precies uit te lezen wat was muzikaal? Nee, dat is heel moeilijk. Dat soms heeft iets... Nou ja, ik scroll eens al mijn nummers zelf, gewoon op mijn kamer. Dus dan heeft iets inhollen op een bepaalde manier en dan juist het. Maar het is best wel een stap om dat dus te verbaliseren en dat onder een oor uit te lezen. En daar kom ik nog steeds meer achter hoe dat voor mij het beste werkt. En dan word ik steeds beter in, maar dat vind ik wel lastig. Ja. 2 nummers uit, er komt een EP aan. Ja. Hoe uitsprutsen we eens van tevoren over de sound en het idee ervan? Ik bedoel, vestjes schreeuwen op die kamer is ingent. Ja. Hoe schreeuwt u vestjes trouwens? Ik scroll eigenlijk in de meeste gevallen met mijn computer. Dus ik had heel erg van drumloopjes ziekje. Dan scroll ik gewoon door een sound library maar wat vind ik vette loopjes. En dan pak ik dingen en die combineer ik soms, die knip en die plak ik. En dan experimenteer ik. Maar het is echt een knutselwerkje eigenlijk. En dan gebruik ik dat meestal als basis. En dan speel ik daar midi, piano, oerhinnen of mijn gitaar of mijn basgitaar. En het ben eigenlijk een soort... Ja, ik werk heel erg op een soort puzzelachtige manier. Stukjes die in mijn koor vallen en echt een gevoel. Ik sleep die speed net langer. Hoort de lilkes in mijn lief net volle langer. Koolstof, shit, hoe dik het mooie vanken zou. Ik jou geen fuck om die verdriet.
Himmelieven. Maar ik zong het dus op de plaat verkeerd. Steeds ik Himmelieven. Dan ben ik naar achterkamer nadat het opname weer, maar het is helemaal niet erg. De plaat heet Himmelieven. En ofwel Hemel open. En er staan 6 tracks op. Het is een persoonlijke plaat. Het gaat over de liefde. Het gaat over het verlangen hebben om te verdwijnen. Het gaat over persoonlijke issues. Het gaat over groei, mijn persoonlijke groei. En overal daarin zitten heel veel... het is dus al Friestalig. En er zitten best wel veel metaforen in over het landschap en over mijn Friese roots. Even zeggen, misschien kan ik een nummer omhalen. Nou, het nummer Himmeliepen, de titeltrack, is bijvoorbeeld over dat ik graag soms een vogel wezen wil. En hoe dat dan wezen zou. En we staan hier nou in Britford, je bent heel veel roeken. Maar dat was ook wel een van mijn inspiratiedingen, dat ik hier zou roemen, dat ik dacht, oh, wat zou het eigenlijk lekker wezen om gewoon een serum te vleren. En daar gaat dat nummer bijvoorbeeld door. Het is heel erg mijn innerlijke, persoonlijke brand. Bij de Beaches, ja, de plaat komt daar uit en die gast op tour. Hè, tjek. Maar voor de rest, wat was het? Wat was het? Ja, Ziggo Dome. Nou, wat ben die dream? Zoals met deze Friese plaat hoe de provinciegrens kennen, denkst? Dat denk ik wel. Jazeker, daar loop ik wel echt in. Eigenlijk is de grootste dream natuurlijk Sjenlitten dat Friese muziek overal, in elk geval in Nederland, wel keihard knallen kan. En dat het net uitmaakt of je de taal verstaat of niet, maar dat het om het gevoel gaat en om een stuk verbinding, dat je terug muziek maar en oor mensen kan. En van mezelf is een persoonlijk doel gewoon dat ik echt beter worden wil in performen en ik theatraliteit combineren met muziek en daarin echt mijn eigen stijl verder en verder ontwikkelen wil. Ik wil echt een soort, ja, mijn eigen kleur creëren. Dus daar werk ik om terug, om verder. Ik wil gewoon nog even bij die lezen. Every day is just a holiday. I don't care what the crowd may say. I live the life I love with you. Having fun while you are feeling blue. Every day is just another day. Things the same old way. I swing and dine, I jump a while, play a while. 'Cause every day is just a holiday.
just a holiday. Every day is just a holiday. I don't care what the crowd may say. I live the life I love with you. Having fun while you are feeling blue. I swing and dine, I jump a while, play a while. 'Cause every day is just a holiday. Ja, dus wel een tijdje geleden dat wij echt een reggae in de house hingen. En ik wil je wel heel erg bleed van je, maar ik zeg, ja, ik ben natuurlijk een beetje Steven Fries. Maar bij dit soort klanken kan iedereen wel een beetje doorsje. Change the mood. Heren, leuk. Ik ren even van je Ik kom straks bij jullie terug, want ik ben eerst naar de hele oren kanta. Maar er zit Ian Fries in de bed. Dus al Ian Fries. Erik, of ben er meer? Nee, ik ben de enige echte. Ja, de enige echte. Ja, jawis. Hoe komt een muzikant uit French hier in zo'n fantastische band te lonen? Nou, ik heb een tijdje in Amsterdam gewoond. En daar ben ik Rob tegengekomen. Tenminste, we kwamen elkaar tegen in Mexico. Ja. Of all places. Notabene... Dat is een buurt in Amsterdam? Of, Ja, Mexico staat in de parkeergarage. Ah, nee. Ja, werkelijk, in de En parkeergarage. dan spreek jij zomaar een vreemde meneer aan. Ja, Van, maak jij ook muziek? ja. En dat deed hij dus. Ja. En dan zei hij, nou, ik heb nog wel een trombonist nodig. Ja. Dus als jij in Amsterdam komt, dan bel me. Ja. Nou, zo hebben we dat gedaan. En nu staan we hier. Ja, want ik ken je natuurlijk van de dirigeerklussen wel, maar ik van die Goyim natuurlijk. Ja, jawis. Dit is wel weer wat anders. Ja, maar is ook leuk, hè? En ook exotisch en ook anders. Ja, en ik ben trombonist, hè? Geen tuba spelen, eigenlijk. Ja. Speel het vaak met deze man? Ja, we hebben een heel programma. Zal ik het even voorlezen? Nee, kom ik aan waarom. Maar best vaak dat te vinden. Want oefen die hem dan in Amsterdam of zo? Ja, daar ben ik niet zo vaak bij, moet ik zeggen. Maar er wordt geoefend in Amsterdam. Ja, soms in Apkoude tegenwoordig. En hoe krijg je de partijen via de mail of zo? Studeert weet maar in. Wat ben je dit eigen noemers of net? Nee, ik ben geen eigen noemers. Ben al je covers? Ik ben allerlei covers. Oh, lekker man. Maar wel de mooiste. Ja. Wie bewaart de baas hier eigenlijk? Dat is Rob. Ja, ik neem Rob daar. Waar is Rob? Rob, kom er even bij. Hij de saxofoon. Ja, meneer met saxofoon. Ja, in de garage en dan denk je, nou, die meneer die ziet er wel uit als een muzikant. Ja, die zag er wel leuk Je hebt uit. wel een muzikantenhoofd. Zeker. Ja, het klikt tegelijk ook. Ja. Begon jouw muzikaal leven ook met reggae? Ja, eigenlijk wel. Toch wel, ja. Ska, reggae, soul, jazz een beetje. En hoe is deze band zo tot stand gekomen? Nou ja, hij komt uit Apkoude, ik kom uit Apkoude. Ja. Hij komt vlakbij Apkoude vandaan. En de rest komt een beetje uit het hele land. Maar jullie kennen elkaar uit het We kennen circuit of elkaar zo? al heel lang. Met Roel bijvoorbeeld speel ik al iets van 40 jaar of zo. Okay. En ja, met veel jongens uit de band eigenlijk. Spelen we al heel lang samen. Wat is Change the Mood altijd een bandnaam geweest? Of is dat anders geweest? Nou, we hebben eerst heten we Rude Rich and the High Notes. Ja. En toen zijn we Jamtown gaan heten. En nu heten we dan, dat moet toch wel weer veranderen. Dus vandaar eigenlijk. Altijd in deze samenstelling. Want ik begrijp dat jullie ook wel eens muzikanten en reggae-artiesten begeleiden. Ja, dat doen we ook, ja. En dit is de vaste samenstelling? Dit is de vaste samenstelling, ja. Ga nog even door, ja. Hoe is dat spelen, dus zingen met elkaar? Nou, Roel is de laatste aanwinst van de band. Ja. En een heel ervaren zanger. En ja, volgens mij gaat het best wel soepel. Ja, klonk hartstikke mooi, man. Ben je echt een reggae-zanger? Kun je dat zo benoemen of niet?
Ja, wel geworden in de loop der jaren. Ik begon als een soulkicker. Want ik luisterde vroeger heel veel naar Commodores, Earth, Wind & Fire, dat soort bands. Maar eigenlijk op de middelbare school begon ik een beetje dreadlockjes te kweken. Moet ik nu niet meer proberen. Ja, ze zijn mooi. Maar, Heb je goed bijgehouden. maar weet je... en zo heb ik dus inderdaad in mijn allereerste bandje waar ik ooit in speelde, kwam opeens Rob op de proppen en die ging saxofoon bij ons spelen. En die vriendschap is eigenlijk nooit meer... het is af en toe wat uit elkaar. En hij ging die kant op. Maar nu, de wegen kruisen elkaar altijd. Een grote muzikale vriendschap eigenlijk. Precies. Ik geef weer even naar Erik. Erik, jongen. Jij had een heel lijstje bij je. Ja, Tobias weet er ook alles van. Tobias. Oh, Ja? Wat weet Nou, je komt gaan spelen. We moeten even de administratie doen. We doen een toertje Friesland. We beginnen bijvoorbeeld bij de Boog in Bolsward. Ja? 2 mei. 2 mei is dat. 2 mei. Ja. Ja. Daar gaan we met Winston Francis. Jij had het over artiesten die wij begeleiden. De welbekende Winston Francis. Grote jongen. Ja, zeker wel. Ja. En we spelen al jaren met hem. En hij viert ieder jaar in mei zijn verjaardag. Met ons. We spelen in de P60 in Amstelveen. Ja. En de Bibelot. En de Bibelot is in welke stad ook alweer? Dordrecht. Ja. Oké, ga door. Hij wordt 83, om maar even wat te noemen. Ah, jonkie. Maar dan komt het. Wij zijn ook te beluisteren op Oeral. En niet zomaar op het hoofdpodium. Oké. Jawel. Oeral, dit hier. Mij, change the mood. Ja, we gaan nog even door, hoor. Ja, maar... Opstaan, even kijken. Ja, dan word ik een beetje volledig weg. Ja, Dordrecht gaan we naartoe. De visserijdagen in Harlingen. Altijd leuk. Ken je dat of niet? Ja, ken je dat? Ja. Nou, dan gaan we ook spelen. Gewoon. Lekker bekjes. Nou, feestweek in Apkoude. En wat ook bijzonder is, hebben we net binnengezaald. Het is het muziekcafé De Vil. In Hislum. Jislem. Jislem. Nee, Jislem. Hoe? Ja, Jislem. Jislem. Ja, jongen, hij kan het wel. Nou. En toen komt ze in het Frensje. Ja. Nou ja, 13 september spelen wij daar ook. Ja. Ga je met site of zo, informatie? Ja, Change the Mood. .nl. Ja, Oké. changethemood.nl. Mooi. Daar staan alle data op. Ze komen naar Friesland. Oeral dus, de visserijdagen. Maar Joert in Noorderwin, live. Goddess of love, please send the girl that I love back to me. Na na na, yeah. From the day she left me, my life has been pure misery. I can eat, I cannot sleep. This pain is much too hard to bear. And the tears that fills my eyes keep on coming down like the rain. Venus, goddess of love, please send the girl that I love back to me. Na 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 na. From the day she left me, my life has been pure misery.
cure the misery. I can't eat, I cannot sleep. This pain is much too hard to bear. And the tears that fills my eyes keep on falling down like the rain. Venus, goddess of love, please send the girl that I love back to me. Na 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 na. From the day she left me, my life has been pure misery. I can't eat, I cannot sleep. This pain is much too hard to bear. And the tears that fills my eyes keep on coming down like a rain. Coming down like rain. Het wil maar een tijdje vlinder dat wij reggae hier in de Noorderwind-studio. Maar ik wil je wel heel blij voor je. Ik fantastische muzikanten overigens. Een mooi verhaal, ja, hoe je als Friendsetter muzikant in ieder geval bij dit soort fantastische muzikanten te loren komen. Goed, van reggae gaan we naar een heel ander verhaal. Blues. Ja, we hebben hier een hele grote bluesartiest Hoorn in Friesland. Hij leeft net meer, 45 jaar verlien. Ja, maak hier eigenlijk een vreed einde aan zijn eigen leven. Ik had hoor. Shaky Sam. Dit is zijn eerste plaat. Die kwam in de jaren 70 uit. Nou komt de Record Store Day er weer rond. Dat is dit weekend. En Shaky Sam, uit Frans wij, eigenlijk van het beeld. Die zijn plaat werd weer uitgebracht door de louter platenbaas Wobbe van Zijen. Die dat in de jaren 70 ekkel die. Dus ja, het heden en het verleden komt bij elkaar. Reden genoeg om Wobbe van Zijen in zijn platenzaak hier in Lout op te zieken. Voor het verhaal van Shaky Sam. Excuse me, miss. You know, I went a long way to get myself that big car. But one day, I got lucky. Hoi. Zeg hoi. I got me a Hey, mama. Cadillac. Hey, goeie. Wat hast je? Ik had een hele Black manier van de Cadillac. Best of Nederblues. White pig and white eyes. Die binnenkort uitkomt met Record Store Day. Speciale plaat. En nog een, hè? En een hele mooie hier van de grote vriend en de vriend van Hoytik. Shaky Sam. En dat is zijn allereerste plaat van 1974. Waarom brengt deze op Nijver uit, Wobbe? Ik ga toch wel wat bij Shaky Sam. Had grote dingen voor muziek hier. Vooral op het bluesgebied in Nederland. Hij is hier redelijk populair hier in Nederland en België. Maar zijn platen die ben ik uitgebracht bijvoorbeeld in Roemenië. Of illegaal in Amerika. Op cassette bijvoorbeeld in Indonesië. Dus ze binnen echt officieel uitgebracht, maar ze ben ik wel eens, unofficial uitgebracht, om het zo maar te zeggen. Koest u hem persoonlijk? Ja, koel me vrij goed, ja. Simon Vlietstra. Simon Vlietstra uit Frenscher, ja. Maar in feite was hij natuurlijk een Beeldster, hè. En Beeld is natuurlijk de bakermat ik van de blues, om het zo maar te zeggen. Want het is een protte bluesmakker. Alleen nog al het longskip, wat het uitdraagt, is typisch een blues longskip. Bij een lekkere, grauwe, vette klei erop en weet ik wat het woord. Wat voor man wie het? Ja, wat zeker ze, hoe zeggen ze. Het is een eigenzinnig type wie het. Wie net altijd zo makkelijk in de omgang wie het net. Hier nodig ik mij maken als band. Om het zo maar te zeggen. En
Het leuke weer op een gegeven ogenblik van... bij zijn optredens, daar hield ik de bijnaam Shaky Sam, om het zo maar te zeggen. Begon hij ongerieselijk te trillen, weet ik wat, van nervositeit. Zat hij de bijnaam mee gekregen van Shaky Sam. Maar had hij dat bedacht? Had hij dat zelf gedaan of? Ja, dat wie op de eerste bijnaam een beetje, hè, van Shaky Sam, hè, de Shaky Sam. En dat was zijn bijnaam letter. Natuurlijk, nee, de solo zijn eerste soloplaat, om het zo maar te zeggen. Ja, wat voor plaat is dit? Wat is het verhaal daarvan? Het verhaal is dat hij ziet bij Barrelhouse. En toen die er een aantal solo's dingen, ik optreden zijn, dat is solo, ik hartstikke goed. En toen was er een man die heette Michiel de Ruiter. Net een Michiel de Ruiter die we kennen van Olde Boorten, weet ik wat het woord. En die zei van, daar mag een plaat van komen. En de Michiel de Ruiter wie dus een van de man, dus ik hier contact mee. Komt hier nog ja? Wacht maar eens. Hey goeie. Zet daar maar even op de grond. Is het Fries of net? Wat heb ik? Is het Fries? Sounds Discus Wobbe. Ja, zoiets joh. Zet maar neer jong. Wat zit er in wijnflessen nog niet? Zo klinkt het wel. Zo klinkt het wel. Nou, hartstikke mooi joh. Weet je zeker? Nee, dat niet. Beyond the Dark. Nou, dat is wel een hele mooie toepasselijke titel hé. Ben ik correct bezig bij Shaky Sam. Dan komt er een pakje binnen dat heet Beyond the Dark. Snap zo geweldig. Maar we zijn mee bezig. Maar hij had net zijn volle uitgebracht, hè? Nee. Hij wie... Oké, maar Michiel de Ruiter op een gegeven moment wie een belangrijke man op bluesgebied. En op jazzgebied in Nederland. Daar hebben we toen contact mee gehad. En toen had ik de eerste plaat bij Shaky Sam opname. Hoeveel had mij hem opname uiteindelijk? Ik heb een deze plaat opname en toen heb ik een live LP maken op een camping in Vlieland. Stottermelk weer dat. Toen hebben we nog wat studio-opnames maken. En nou ja, het hoefde voor hem ik net al die eerste vol en weet ik wat. Well, my baby got something round like an apple, shaded like a pen, but I showed that to my baby got something. My baby got something. My baby got something, man, I should have loved. Hoe gaan we nu verder met het leven? Hoe pakken we de draad weer op? Er zit een brok in mijn keel. En je slaapkamer is ineens leeg. Er zit een knoop in mijn maag, waar eerst jouw aanwezigheid zat. Wat deden we vorig jaar op dit tijdstip? Wat deden we vorige week op deze dag? De dagen samen zagen er zo mooi uit. Ze waren gevuld met liefde en warme kopjes thee van oma. Alles is ineens kil. Er hangt een koude sfeer in huis. De kopjes staan nog op precies dezelfde plek. De
tafel zo uitnodigend als altijd. De koektrommel is gevuld en het dienblad staat al klaar. Het is alsof je er nog woont. Alsof je ieder moment door de deur kan lopen. Dan op jouw stoel gaat zitten en de tv aanzet. Dat ik dan naast je kom zitten en van alles aan je begin te vragen. Wat doen zij, opa? Maar waarom kan de vrachtwagen niet gewoon wegrijden? Met grote ogen luisterde ik naar al je antwoorden. Ik kijk nog steeds graag naar diezelfde programma's. En van jou heb ik geleerd dat ik mijn handen het beste warm kan houden door op te gaan zitten. En dat als een rekensom keer 10 is, dat je er gewoon een 0 achter kan plakken. In mijn gedachten zit jij nog steeds op jouw stoel tv te kijken. In mijn gedachten ben jij nog steeds hier. Ik sluit mijn ogen en beeld me in. Dat ik weer naast jou zit en jij mijn handen warm houdt. Ik beeld me in dat jij nog heel even bent. Muziek en tekst komt op een geweldige manier bij elkaar. Je hoort hier in de studio van Noorderwien. Dat is Merel, maar al die muzikanten erbij. Daar zit een verhaal achter. Merel Gietema, zit ik er maar even bij. Ooit opgegroeid in Kolm, begreep ik. Klopt. Ze werden in Ljouwert. Klopt ook. Spoken word. Klopt, Ja. ja. Stel eerst even de muzikanten voor die mijn naam heeft. Het is allemaal begonnen met Paulus en mij. Zien schuld? De Wit? Ja, of mijn schuld, want ik heb het geïnitieerd. Ja. En dat is Richard. Richard? Die klarinet speelt. Ja. En dan Matty op drums. En Ruben op cello. Oké. Ik kreeg een mailtje van Paulus. Daar praat ik aan nog even met terug. Maar zo hebben we eigenlijk een mooie vaststelling. Die heet iets over. Stippeltje, stippeltje, stippeltje. Lees even uit. Alle teksten gaan eigenlijk over iets. Over iets. Allemaal verschillende dingen. Over verandering, iets over liefde, iets over rouw. En daar vertel ik over. Ja. En daar vertellen we samen over. Ja, het is net de eerste vaststelling. Die is de dorst. Nee. Hoe best op deze kwam? Ja, dat is eigenlijk een beetje ontstaan door Paulus en mij samen. We zijn begonnen met samenwerken een jaartje geleden, 1,5 jaar geleden. En toen is dat zo een beetje ontstaan en begonnen. Ja, zo eigenlijk. Hoe gebeurt dat? Er komt maar een tekst en hij vult dat muzikaal in? Of hast u ook wel
ideeën, melodieën of dat soort dingen in de hollen? Ik ben zelf geen muzikant, dus ik heb niet heel veel ideeën per se. Ja, iedereen kan neurien, hè? Dat is zeker waar, dat is zeker waar. Nee, het begint eigenlijk met een tekst van mij. Ik schrijf vanuit mijn eigen emotie en dat zet ik op papier. En dat laat ik Paulus zien en dan gaan we iets maken. Kom aan, we hebben Bron bereik. Ik ren even achter Del. Paulus. Dan komt zo'n jonge dame bij die en die had ideeën. Hoe pakt ze dan een zin uit? Of maakt ze eerst het hele verhaal? Ja? Hoe werkt het? Nou, ik werk altijd vanuit een klein ideetje, muzikaal idee wat ik heb. En ik hoor dan die teksten, zij draagt het dan een paar keer voor. En dan ga ik wat rondtoveren. Soms op piano, soms op de vibrafoon. Die neem ik de volgende keer mee. Ja. En dan ga ik aan de bak van... Hey, hoe kan ik eigenlijk, passend op die tekst, die prachtige teksten die Merel heeft... hoe kan ik daarop muziek maken die niet het overneemt... maar juist een soort van toevoegt en nog meer bijdraagt... aan de betekenis van de tekst zelf. Ja. Het moet elkaar versterken. Zeker. En als het goed is, krijgt het zelfs een beetje een laag extra, denk ik, of niet? Ja, zeker. Ik weet ook, soms maak je muziek en dan begrijp je niet helemaal wat je doet. Dat heb ik met dit project. Dat het iets betekent waar ik nog zelf achter moet komen. Good to have you guys on the show. Merel, ik heb wel eens vaker spoken words, artiesten hier. En dan sommigen dat keel, gewoon lekker de beuker in gooien. Sommigen gaan soms beats mee. Dan zit het bijna wat in de house sfeer. Dit is een hele bewuste keuze voor jou om met deze muziek, zeg maar, die teksten te verbinden. Ja. Is dit ook al zei in de hol of weer dat toeval? Nee, ik had het niet per se in mijn hoofd. Ik had wel... ik wist dat Paulus vibrafoon speelde en ik vond dat een heel vet instrument. En daarvoor dacht ik, ja, dat leek me heel tof om dat daarmee te combineren. En dat het zo een beetje natuurlijk op deze manier ontstaan is, had ik zelf van tevoren niet bedacht. Maar vind ik wel heel tof. Ja, maar dat is een fantastische muzikant. Hè? Ja, zeker, zeker. Dan komt het haast wat. Ja, het is geen jazz, maar het zit wel in een hele mooie, relaxed hoek eigenlijk. Ja, klopt. Het is lekker bij wij dromen. Dus. Ja, zeker. Hey, wat wil je met deze vasthang? Ja, natuurlijk. Optreden neem ik hoor. Ja, zeker. En we hebben het opgenomen. Het komt ook uit binnenkort op Spotify. Of elk programma komt het uit. Hoeveel nummers in totaal? 4. Okay. 4, ja. Een soort EP-achtige. Ja, klopt. En de optreden dus. Dus ik dan pro solo optreden of is dit het wel? Gewoon mijn muzikanten? Nu wel veel met muzikanten eigenlijk. In het begin wel ook nog wat solo erbij, maar nu echt een beetje full focus hierop. Ja. Want ben je bezig met die spoken word verder? Ja, wel veel gefocust op dit project. Dus om hier dingen voor te schrijven. Ja, en verder soms wat teksten of gewoon verhalen en dat en dergelijke. Ah, mooi. Hoe ben je het aan te vinden? Gewoon iets over? Of maar op de namen zie ik je straks op Spotify of misschien op YouTube of zo? Op Spotify staat het onder mijn naam en onder Paulus' naam. Dus Merel Gietema en Paulus. Ja. En het heet Iets Over. Dus daar kan je het ook op zoeken en op vinden. En ik belied dat ze die hoort binnen. We krijgen nog een stuk van hun hier live in Noorderwien. Ik proef de cake die je altijd bakt. Het is pompoencake waarbij je iets bent uitgeschoten met de kruiden. Vooral de kaneel overheerst. Samen met de pompoen en de herfstige koekjeskrumbel moet ik altijd aan je denken. Ik denk altijd aan je. Ik hoor kinderprogramma's. Dora om precies te zijn. Mijn broer die achter de computer zit en soms een zucht uitblaast. Muziek die uit jouw kamer komt. Vaak is het Muse op het luidste volume. Ik ruik een vers gebakken cake. Diezelfde die ik proef. Een geur waar je meteen van weet dat dit een heerlijke cake gaat zijn. Ik ruik jouw zoete parfum als ik in je arm verstop. Die van Rituals, die ik zo vaak van je heb gestolen. En inmiddels zelf ook heb gekocht, omdat hij mij
aan jou doet denken. Ik voel je zachte wollen trui tegen mijn gezicht. Door mijn tranen begint het vochtig te worden en ik wil je witte trui niet verpesten met mijn make-up. Ik voel je arm om me heen en je hand die af en toe over mijn rug uit. Ik zie alles in de kleuren van hoe de camera's het vroeger vastlegden. Rode laserogen door de flits van diezelfde camera's. Ik in de zelfgemaakte kleding van mama. Jij in je gothic outfit en pukkels op je gezicht. Waarvan ik hoopte dat ik ze zelf nooit zou krijgen. Ik wens dat jij nu af en toe in mijn arm verstopt. En ik ook weer eens in die van jou. Dat ik jou nu verras met de zelfgebakken cheesecake. Die ik elke keer opnieuw bak om jou het beste stukje te kunnen geven. Ik wens dat ik nu ook voor jou kan zijn. Zoals jij er altijd voor mij bent. Spoken word in Noorderwind. Ik jou ze graag een podium. Zeker dat zit nog hier uit Friesland waar je komt. Ik had over Merel natuurlijk. En haar vaststelling, tegen met Paulus in de oren, muzikanten iets over. Kist hun ook wel eens vinden op de streaming system. Zit er rest op, deze Noorderwind. We zijn er alle werkdagen op de radio tussen 6 en zo'n oren. 24/7 op internet, onder andere op YouTube. Maar natuurlijk ook op televisie. En wij besluiten deze alleen van Noorderwind met een bijzondere oproep van braasband De Woordzang. Ik wie bij een repetitie en ja, ze hebben een bijzondere vraag voor je. Want je kan haar helpen. Hey hoi, dit is Jorrit. En ik ben Annemarije en wij spelen samen bij De Woordzang. En wij gaan naar Linz, naar de Europese Braasbandkampioenschappen. Ja, in Linz dus, in Oostenrijk, in het prachtige Brucknerhaus. Ja, wij hebben nog even wat centen nodig om daar überhaupt te komen. Ja, het is natuurlijk een drok en een duur reisje machinaal. We gaan machinaal in de bus, we gaan in een hotel, we moeten verblijfskosten, repetitie rond te huren. Dus we kunnen elke financiële steun wel broeken. Dus daar hebben we een crowdfunding voor opstaan. Ja. Annemarije, vertel eens. Ja. Waar kun je dat vinden? www.voordekunst.nl. En als je dan even ziekje naar Braasband De Woordzang, dan komt het helemaal goed. We hebben een videoboodschap, een aanzichtkaart, prachtige aanzichtkaart van het Linz. Ja. Ik nog. Ja. Ik kan zelfs een stukje dirigeren. Dan krijg je zo'n mooie stok in de hand. En als die papiers voor zo'n hele band. En dan wisten ze een keer hoe dat is. Van tv, van Maestro natuurlijk, ik leuk. Ja.
Of leuke goodies van de Waatzang? Goodies, ja. Ik ga ze Ja, zelf net heb al ik op, het maar ook. we hebben een hele mooie Waatzangtrui en ik. Zit er ik in, scoopje. Heel leuk. Ja. Ja. En verder, gewoon doneren was het kwijt. Maar wij zijn blij met elke bijdrage. En een beetje de cultuur steunen, hè? Dat je een lekkere gemotiveerde bent. Soort talent. En ik wel wat ouder garde inmiddels. Maar, Beste braasband van Nederland trouwens op zich. het moment wel, ik, hè? hè? Ja, Ja. ja. Altijd al West trouwens. Maar hartstikke leuk. Hè? Gezellige club. Dus denk je nou van die lui die met een leuk reis gehad, dan help je ze dan even. Zo is het.